Yup, here we go. Dit weer as Mr. Localist lekker, here we go. Guys, ons kom gou vandag een van Localist Lekker Societies se projekte. Hazy one and only Mr. John, the owner of the vehicle as well. En hier is die manne van Riles Auto Detailing ook in die mixing. Oh, wat sê jy weer baas, jy right gereed vir vandag? Uitgesoord. Come on man. Ja, eerlijk weer samen zo, ik het butterfly zo bro. Ik is heerlijk, onze first appearance. Nice, is dat. En guys, die man namen die roe, ik heb de one and only Ryle himself, the owner and the creator of Riles Auto Detailing. Here we go. Ek soos jy kan sien, die man is self bezig op sy eie baba gou vandag. Om man is skoon te kry vir die weekend. Sien jy ja, Hazy Mix. Don't forget and subscribe guys. Here we go. Mr. Hall, wat ek ook so maak op die woord het. Word of the day. My thesis van die session there, my friend. First seek the kingdom of the Lord, and all shall be added unto you. Amen to that. Here we go. So daai sy mooi baba. Klein, eintlik groot loverhassel staan. Here we go. Een van die karre wat deel is van Localist Lekker Society en haar is die ander baba. So jy kan sien vir vandag is daar net drie babas hier. Haar is Luano gaan die mixing guys. Ja, ek het gewoon van so aan doen my vriend. Yes. Quick question, word of the day buddy. Yo, I'm no fast. Moet jy spot sit? Yo, my bro. I don't need something now. Sorry guys. Nee, is 'n Localist lekker nie. So guys, hy is die hele setup. Ons vergewe hom, ons gaan hom later weer kry. Ons gaan hom nie aflos nie. But guys, onthou, Localist lekker. Here we go. Yup, here we go. Hier weer is Mr. Localist lekker. Here we go. Ons is hier in Oudtshoorn, hier by Zeeks Entertainment se show hier in Oudtshoorn guys. Ons is hier by die Bristol Salais guys. Yup, here we go. Wat sê die audio, right? My bro, sê nou vir my, word of the day. I didn't know word of the day is after it. Hey, jy kan nou dan kan hoor. That's what I did join here. Here we go. Icy move. So guys, kyk hier, icy setup. Only vibes, Zeveran, en onthou, Localist lekker. Here we go. Yep, here we go, guys. Polo Nation mos van George wat eintlik Kalse, Polo Kalse, ekskuus, ek vra die Here verskoning oor dit. Maar my baas, wat sê jy alright? Duidelik man. All the way from George, guys. Vinnige vraag vir jou. Word of the day. Ons kyk, ons wag, ons is op afwagting. Here we go. Be safe ne, en dankie vir die uitsteek. So guys, is die vibes, guys. Kom ek vat julle gou in en kom ons kyk hoe lyk hier binne nou jong. Here we go.
Momento, moment. Ay, man. Come on, kaya ka sila dati. Ano? Alright, what's up? Leave it. Come on. Here we go. Here we go. Ano to? Tô chegando, dominando, eu sou chegando, dominando, eu sou chegando, dominando. Tá vindo. Dominando, o grave tá batendo e a pista tá quebrando. Eu sou chegando, dominando, eu sou chegando, dominando, vai descendo, vai subindo, todo mundo delirando, dominando tudo. Dominando tudo. Dominando tudo. Tô chegando, dominando, tô chegando, dominando, tô chegando, dominando, o grave tá batendo e a pista tá quebrando, tô chegando, dominando tudo. Tô chegando, dominando. Tô chegando, dominando tudo. Tô chegando, dominando. Moet je zien bij de oude uitsteek. Kijk hier van staan. Continue. Waarom man? Since 2023, come on. What of the day? Hi, get the good word. Ah, come on. Jesus. Yeehoe. We're done. Zeg over mijn word of the day, Bas. Ik gooi naar YouTube. Word of the day. A drink a day, hindi to pain away. Come on, son. Here we go. Mannen, enjoy, ne? Here we go. Kijk hier, mannen. Vandaag vraag, man. Ik moet het ook vragen, man. I want to say for mij, hoe experience zullen ziek entertainment vandaag is zo'n uitzoek, mannen. Zachte setup. Lovely, man. Discipline wise. Lovely. Security.
Control hoe die mensen man zien. Lovely man. Hoe kan ik er nou voor toucheren? Die likkert daarvan van ik ga nooit in. Nou. Ik zie aan het. Nou, mijn vraag is, nee, zoals jullie mannen als local mensen, nee, nou right, dan die local mensen van Oudtshoorn, zeg van mij, nee, hoe wil jullie heen, nee? Elke avond moet daar zoiets gehouden worden. Als jullie niet een simpel reel wat op die poster is kan verstaan wat zijn, nou riffing, nou spinning, zo, Maar een auto wil je maar wat so, nou mijn vraag is aan jullie. Hoe denk jullie nee? Want ons het hulp nodig, ons moet luisteren aan jullie, verstaan ze. Zo zeggen jullie van mij. Geef liever niet jullie opinie, hoe denk jullie, hoeveel andere mensen zoiets? Kijk, eerlijk. Oké, secretheid? Dat gaat niet weer. Je gaat eerlijk zijn. Als die mannen man is, die gaan niet alles. Staan niet. Ze gaan niet wegvatten. Ze kan maar maken net wat ze wil. Als deel van die cultuur. Hij gaat niet in die wat heeft. Hij gaat niet in die wat spannend. Hij kan het hier. Hier is. Die mijne kan richten. Maak maar zo man. Ik wil nog al hij nog al zijn voet. Nee, hij is het klaar. Hij is klaar man. Zo zeg over mij gewoon, zo jullie verkies, dan moet ze nou en dan net een rookje wees. Net zo nou en dan. Net zo nou en dan. So, ik hoop hierdie video komt bij die rechte mensen zijn oren uit hier in Oudtshoorn. Hij is die hele punt van Mr. Louk. Jong, sissa, all the way from Woester, here we go. Ah, come on son. Maar zoals we ook gezegd, dames en heren, dat is hele ding van Mr. Local is lekker. Dus waarom ons Local is lekker society begint het hier in Oudtshoorn. Ons wil horen wat die mensen willen horen man. Ons wil voor die mensen geven wat hulle wil hê, verstaan jy? Ons wil samen staan, laat ons veilig en lekker tijd kan hê, né? Hij is mos in mijn ding mos. Ons maak mos easy wees. Verstaan ze ons? Maar wacht mannen, jullie hoeven die plek zijn naam te noemen, maar zeg over mij wie zo eerlijk. Is plannen voor je avonds, né? Is plannen voor je avonds. Where we going? Oh, you want to make new plans? We'll speak after the camera, not in front of the camera. Maar mannen, wat ze zeggen later, né? Here we go. Here we go. Jella. Ik is Noah. Ik ben een goeie gevallig draai, maar ik kom nou. Right, ik heb zo net op beurt gehad, né? Ik wil gewoon zo nabij gewoon beurt krijgen. Kijk, ik wil gewoon meer hierdie kant toe staan, man. Die zon is een beetje onbeskoven aan de achterkant, man. Zien ze? Here we go. Zo zeggen van mij, word of the day. Niks veel om te zien, nee? Keep your head up in bistro. Here we go, Glava in. No matter what you're going through, just keep your head up. Keep it up. Keep your head up. Here we go. Nou, weer eens, dank je man. Here we go. Some of the local vibes, all the way over die berg van George. Here we go. Mannen kan je rustig. Maar ik kan nog niet zo helemaal wijs hoe die mannen kan je rie. Wat zijn die ouwens? Kijk, we staan hier mannen. Local is lekker society. Goed man, excuse ik zo goed. Alles alright? Enjoy dit zo samen met ons. Weet je nou misschien nog die geen samen brengen nou? Nee, ik zou ook net enjoy samen met ons. Het baat is even weg, grijp je. Come on, top. Here we go. Elliot, here we go. Yes. En hier met vriend, Bab, komt dit met vriend? Yes, man. Ik weet nog niet
man, as jy dit sit 'n blessing. Ek stem saam. As net van die nat dinge. Hulle hou van het sopnat. Here we go. Oudsoring asseblief. Los die raindrops. Here we go. Here we go. Come on, ze moet nog voor. Come on, say. Ik kan nog niks zeggen, dames en heren. Ik kan nog niks zeggen. Al wat ik kan zeggen verder is voor allemaal wat van ver af komt. Van Jassoman. Van Ziggy Entertainment zijn kant af. Zeg hulle baie dankie vir die steek. Ik was in de MC voor de dag, Mr. Local is lekker van Local is Lekker Society. Here we go guys. Nu opbouw supporten guys. Onthou Local is lekker. Weer eens zeg ik voor een en elk baie dankie. En ik hoop jullie enjoy die video wat ik ga maken. Yo, guys, die mensen gaan te keren. Ik heb al hoeveel keer gezegd. Nou spanning, nou ripping. Zo oud worden vroeger in die video gaan jullie zich horen. My klein interview wat ik gehad heb met die 3 mannen van Oudtshoorn. So ek vraag weer, ek hoop regtig die regte mense hier in Oudtshoorn worden. Ja, Ziek Entertainment. Ja, Local is Lekker Society. Ons probeer van niks iets maak hier in Oudtshoorn guys. Ons is niks sonder Oudtshoornse mense nie. Die local mense. Here we go. So onthou, support local. Maak nie saak of het karre is of sport is of wat. Local is lekker. Here we go. Here we go. As Mr. Local is lekker, here we go. Guys, even if julle baie dankie sê almal hier in Oudtshoorn. Van Ziek Entertainment se kant af, dames en here. Al die mense wat al die pad van George af gekom het. Dis manne wat van Woester gekom het. Dis manne wat van Ladysmith was. Manne, Ziek Entertainment waardeer het. Ek wil ook van Ziek Entertainment dankie sê vir die geleentheid wat hulle gegee het om op 99 te vra van Mr. Local is Lekker om die MC te wees. So ek wil julle mooi laat verstaan, ek was nie betrokke by die show nie. Ek was net die MC. So here we go. Icy movement. Ek wil ook vir die manne sê van Mr. Local is Lekker. Sorry, van Local is Lekker Society. Wil ek baie geluk sê vir hulle pryse wat hulle huis toe gebring het. Lof het ietsie saamgebring. As ook Zaan. Dis hoe die manne nou eindig. Dames en here, ek hoop julle geniet die video saam met ons. En onthou, Local is Lekker hoor. Here we go. Hoe sê jy van die life? Ach, wil spelen beginnen. Aangewezen. Al zagen kom my kan. Zo nog begin. Wil zagen kom my kan yani. Ons is klein. Kom my kan lang kalan. Wara. Ay dang begin ki. Come on. Nog steeds sila mauto. Ay man apa anong neri inductions. Induction ki. En al ze lelijk. Come on. Nou manne, dit is lof van Local is Lekker Society. Zaan ook hier in die mix, hier met zijn rug in de background. Laat ons beweeg, so hy is Luan guys. Ja, hier in die mix. En aan ons twee silent. Members ook in die mix. Hulle is nog nie vanaand hier nie guys. Ek hoop julle het die video geniet, dames en heren. Onthou, Local is Lekker hoor. Here we go. Happy birthday! Oudtshoorn, here we go. Samen met Local is Lekker vibes. Here we go. Happy birthday. Mr. Local is Lekker. Onthou, Local is Lekker hoor. Wop meneer. Eina, come on son. Eina, lekker cheese. Icy mix. Icy move. Here we go. Wop meneer. Eina sê. Toch waar ja, toch waar. Je bent jou niet. Here we go. Damn it man. Local is lekker. Here we go.
Is toch lekkertjes. Dames en heren, ons gaan upgrade vir 'n tyd. Moenie worry nie. Pad vorentoe. Nie nou nie. Pad vorentoe. Ons is onbes koffie, ons is rustig. Step by step. Jong, het gaan lekker hier. Het gaan lekker hier. 50 cent in die mix. Moenie speel nie. Eina, wop, eina, zoi. Oef.